Ja, dus ietsjes nog 11:11. Welkom aan de kijkers en de luisteraars bij Joekzig de podcast. En tegenover mij in het Jokersmuseum, een hele bijzondere locatie, maar dat ken ook alleen maar met 3 bijzondere hieren. De voorgangers van de Venlose Vastelovend. Goedheid, Frans Mark ten eerste, adjudant de Paul en René. Welkom. Dank je. Wie jij het toch? Ja, het is wel lekker. Het gaat goed. Het valt mij? Het valt 100% mee. Ja. Zeker. We zijn nu een dikke 1,5 week onderweg. Nog steeds energie verdienen. Ik zit er nog lekker in, ja. Dus ik maak me nog niet zo heel veel zorgen. Gelukkig. Oplettende kijkers van Vastelovensleven hebben gehuurd. Vooral dat het met oog niet zo goed is gewoon vorige week. Je ziet krank geweest, begreep ik. Wie jij dat noemen toch? Ja, ik heb alleen die eerste dagen heb ik koorts gekregen, joh. Dat klopt. En dan heb ik s'avonds het programma moeten skippen. Dan hebben ze me nog voor de presentatie wat medicine naar binnen. Dat was achteraf te veel medicine, want daardoor ging ik een beetje zweven. S'nachts wel in bed gelegen en ik had gigantische koorts, ja. 3 dons, ik whisky pak en nog zweet en rillepine gek. En daar is nog wel weer meegedraaid. En zo is toch maar weer aan toegegeven. Na woensdag wel weer de koorts weg. Een snotje en een husje, dat een beetje hees, het helsen. Maar de rest gaat goed. Fijn. Ja. En jij? Alles prima. Je gaat gewoon door. Ja, we doen er niet zo duiken. En, we hebben vrij genomen, dus dan pakken we door. Ja. Maar vrij, maar liet me ook wel hard werken. Hoe je aan Uvel werd geloten deze dag? Ja, dus kijk, hard werken is het niet. Het is natuurlijk een volle dag, dat zeker. Het vult zeker niet als werk. Het vult als een voorrecht om iets te mogen doen. Dus nee, het vult niet als werk. Zeker niet. Ik kan het dus meenemen, want we zien nu, wie gezegd, het is donderdags voor Vastelovend dat we dit opnemen. De stad krijgt steeds meer vorm. De vaten weer overal naar binnen gerold. De podiumdeilen weer door de stad geslijpt. Begint dat bij jou dan ook steeds meer toch ook te kriebelen? Of is dat al de hele tijd aanwezig? Het is een trein waar ze in zit en dit dendert gewoon door. Het begon vrijdag voorstellen aan de familie. Zaterdag voorstellen de rode doet komen en ja, nu dendert het gewoon door. Heel veel afspraken, heel veel bezoekjes. Heb ik wel eens het idee van knie mee, hoe zien we in beland? 100%. Elke dag. Ja? Ja, ik vertelde wel eens dat als we dan op de bühne stonden, als Venlose Jong, dat niet de 4 keer vastelovend. En dan juist dat van die perspectief, en even meelopen met de opdrachtvaarts of steeds in de kroeg of op de parade of wat dan ook, dan hebben ze ontzettend veel schik en dat is super chic. En nu kies je dus een inzicht, zeg maar, in de keuken van de Venlose Vastelovend. Ja, en dat is gigantisch om te beleven. De energie die de mensen erin stoppen, ja, dat is onbeschrijfelijk. En dan zie je op de commissie over naar voren ook zien dat ik nog meerdere personen in meerdere functies. Ja. En dan denk ik, ja, maar hoe dan? Hoe krijg je het gecombineerd met die normale werkleven? Of iemand die bijvoorbeeld al gepensioneerd is, we hosten de tijd en de energie vanavond om dat allemaal te kunnen doen. En dat wordt zo erg gewaardeerd. En ik geloof dat de Venlose mensen dat het eigenlijk misschien nog wel te weinig zien van de vereniging, of het te bescheiden zien. Ja, er wordt natuurlijk ook wat verteld over jokers met de kreeg en we lopen chic voorop. Maar ik geloof niet dat mensen dat in de gaten hebben wat er eigenlijk vernodig is om die pracht en praal, om dat sprookje zo te brengen, wat er dan aan de achterkant vernodig is om dat ook goed uit te voeren. En dat zou lijken wat meer mensen moeten zien. En ik heb nu weer benoemd met ons dreespan proberen we zoveel mogelijk van onze zegentocht, om het zo even goed te drukken, te laten zien aan de mensen van, ja, kijk waar we overal komen, wie zie je dat gewaardeerd wordt door iedereen. Ja, volgens mij zien de mensen dan een klein beetje meer wat er gebeurt, maar dan nog zien ze niet de binnenkant. Iedereen die dat mogelijk maakt, die faciliteert dat er een prachtige bühne is, dat er iets georganiseerd wordt, dat de boerenbroelof lekker draait, lekker loopt. Ja, dat mogen we onszelf, en ik zeg we, terwijl ik geen officieel onderdeel ben van de vereniging, maar ik betaal geen contributie in ieder geval. Daar zullen we onszelf misschien een grote plezier mee doen. We zitten in een museum, daar wordt ook een verhaal verteld. Ja. Maar misschien mogen we door nog een klein beetje meer aandacht geven. Ondanks dat het heel goed gaat met de vereniging. We volgen de podcast en we zien wat we huren
En ik luister hem meestal in de auto. En we horen wat er allemaal speelt. Dus dat is super te zien en duren. Dat is ook een van de redenen waarom we met deze podcast begonnen zien. Hè? Mensen ook die in de vereniging hard werk verzetten een podium te geven. Ja. Dat is terecht. Ja, dus zo vonden wij dat ook eigenlijk van de PNP, eigenlijk van Jocus Bereid. Je zegt, we vieren de vastelovend altijd al. Of het nou als vaatse is of zo met vrienden in de stad, in een café. In hoeverre verbaast het toch dan nog waar je nu allemaal in terechtkomt? Ja, dus misschien wil ik wat zeggen alleen. Ja, ik zie het zo dat ze de kind 100 keer van iedere uur, de tomatensoep is lekker, maar de wedstrijd pas als een preus. Dus op het moment dat ze er vol in zit, suzen ze pas, snapt ze pas, gewoon er ogen open maakt weer, hoe ze echt van tevoren gaan die wees van, dat ook. Dus ook met het ganse programma, alle punten zien leuk. En is het dan vermoeiend? Nee, het is niet vermoeiend, maar soms zitten we wel nog een glas bier te drinken van, dat ook nog. We zien de dag voor mij gans kwijt, of het dinsdag is dat woensdag of maandag, we weten dat toch meer. Ja, dit is donderdag. Ja. Dus het gaat eigenlijk al echt gaan vanzelf, ja. Ja, want je zegt, heel veel van die bezoeken, overal stond ze op ochtend te wachten. Ja. Is dat iets wat je ook van tevoren had kunnen voorstellen? Ik heb het gehuurd, maar ik kan het zich niet voorstellen. Er werd ook gezegd van, schrijf dich wat op, neem dich wat op. Maar dat is niet te doen. Ik heb ze in een auto, wil ze delen met elkaar. En ja, als dan allemaal geschreven is, dan bij het volgende. Dat is, Dat is ook wel een hele intense periode, denk ik. Omdat ze maar nog drieën te beleven. Ja. Je zegt, de trein begint te lopen vrijdag voor Den Hoven. Maar eigenlijk, als ik het goed in de trut heb gelezen, is het begin september. Ja. En dan lukt dat nog. Maar door is het lastigste dat ze niet eens delen. Ja. Kijk, wat we nu allemaal delen, en iedereen zit op ons te wachten. Het vult nog af en toe nog altijd onwennig. Van, zitten ze nu echt op ons te wachten? Hè? Maar het is gewoon een heel erg tof toneelstuk. Maar in dat vuurtraject hebben ze ook heel veel van die spannende momenten. Die ze dan weer niet met elkaar, wel met elkaar, maar niet met iemand anders kunnen delen. Ja. En we hebben alle 3 gezinnen met kinderen die ofwel volwassen zien, of ook al zat zien dat ze ook soms nog op de bank zitten. Dus de kinderen ook niet toe door overpraten. Als ze geen of hele kleine kindjes hebben, dan kan ze nog soms met die vrouw het een en ander bijpraten. Ook dat moet allemaal stiekem gewoon. Dus dan moesten we gaan wandelen. En dan moesten we voorzichtig zijn bossen wandelen, anders kun je niet hard praten. Ja, dus het vuurtrek is vooral heel erg spannend. En de dingen die ze dan meemaakt, die zien heel erg tof. Als iedereen niet zenuwachtig genoeg is. Maar dus wel een korte anekdote. Dat was in het begin, gingen we de mutsen uitzoeken. Dus we moesten best wel veel dingen ook zelf bepalen. En dan moesten een plek, ik zal niet vertellen waar, maar de mutsen uit te gaan zoeken. En we hadden afgesproken, dan gaan we op een parkeerplaats in Bolder, komen we bij elkaar. Had je dan zien we ergens in Bolder. We komen allebei vanuit Venlo. Dus we hadden afgesproken, een Bolder bij de Chinees, op de parkeerplaats, dan wisselen we, stappen over op een auto. Nou, zoek gedaan, we komen eraan. René kwam aanrijden in een Audi Q8, 6, weet ik niet. Ja, voor het gewicht is het een zware auto. En dus we komen door, willen instappen. Had je dan Paul de stap voor in. Toen kost het nog, nu mag het niet. Ik moet voor in zitten. En ik wil instappen achterin. Maar René was zo zien, want ik was in mijn steek. Moest ik voor zijn, ergens oktober, hè. Het is echt als je hebt zo'n weer in het. Hè. Dat is echt, Dus dat was in oktober. Nemen ze kijkt naar de gummen. Helemaal niks. Dus ik stap. Ik leg mijn tas in de auto. En met dat ik dat doe, huurt René de autodeur dicht gewoon van Paul. En ik denk, iedereen zit in de auto. Gaas. Dus die begint te rijden. Die rijdt me zo over de voet. Vol. Vol. Van het belang van het gewicht van de auto. Precies. Ja, dan ben je gewoon heel bang dat ze het spookjes verklappen. Zelfs op de parkeerplaats van de Chinees in Bolder. Ja. Misschien in oktober mensen in de baan zien bij de prins uit van de kook. Ik denk dat er niemand mee bezig is. Dan ben ze vol mee bezig. Niemand is er mee bezig. Alleen we waren vol mee bezig. Dan ben je zo schouw dat goed lekker wat dan ook. En dan riet ze de parkeerplaats op. Even kijken. En dan gaat het om me zwaaien. En dan zwaai je aan de truc en denk, daar hangen we toch eens. Nou goed, natuurlijk denkt die man niet van, wordt geëerd. Ben jij me nog gevoeld? Ja, gelukkig goed. Ik heb er een paar dagen, heb ik net gedaan alsof ik Hugo Pien had in de voet.
Maar het was, ja, toevallig is dat ganz goed gegaan. Als ik de voet iets schuiner had gedraaid, dan had een enkel gebroken geweest. En dan waren we een ganz andere seizoen begonnen. Ja, dat kan ik me voorstellen. Het, Wie jij het dan met die zenuwen? Want ik neem aan, ik heb het idee dat die toch wel tot een maximum gewoon richting 31 januari. Nee. Eigenlijk denk ik dat allemaal tot en met december. Maar het even vooral om het onbekende, wat we nog allemaal moesten doen met het programma en wat we nog invulling moesten geven. Maar vanaf eigenlijk nieuwjaar, ja, waren we eigenlijk wel kloven, het onbekende was bekend. En dan ga je eigenlijk ook een beetje van een toeleren van, nou laat maar komen. En dan ga je zo'n spelje zelfs ook een beetje meespelen, met het gesmoes een beetje van hoe... Terwijl dan inderdaad ook het Prinsenrooi begint. Ja. dat vond ik wel lastig. Ja? Ja, ik word eigenlijk... ik voelde me eigenlijk betrapt. Het was op de boekenbeurs. Het is het eerste weekend van januari. Dan verkoop ik altijd beuk met de Stichting Boeken Steunen Mensen. Ik zit bij de Rotary Venlo en Pil. En dat is een van onze grootste projecten die we samen met... Dat even allemaal goed noemen, Stichting Vicenties en de vrijwilligers doen. En op die boekenbeurs, was net januari, dus iedereen is nog bezig met fijn zalig nieuwjaar en noem maar op. En door komt een vriend en die zit proficiat. En ik denk, ik vond het echt raar, want ik denk, waarom zit hij niet zalig nieuwjaar? Ja, die gebuur zit. En ik merkte aan mezelf, ik was gewoon even voor de lood geslagen, want ik zocht het niet aankomen. Dat was uiteindelijk was dat wel een moment dat ik dacht, heer, ik moet me gewoon zelf op om te voorbereiden. Dus ik dacht natuurlijk van, ja, die hadden alles door, maar uiteindelijk hebben ze, als ze door hebben gehad, hebben ze niks gezegd. En was dat ergens op gebaseerd, die felicitatie? Of was het nee, maar je zegt, ik zie dus bij Fortissimo zit in de sponsorcommissie. Ja, proficiat, ik zie dat 8 januari doen de fotocop, weet niet zeker of het klopt, op het sponsordiner bij Fortissimo. Want ik wist niet hoe het ging. En dat was nergens op gebaseerd. Dus zij zit het gewoon zo. Maar ik verwachtte dus, zalig niet hoor. Ja, en toen kreeg ik dat. En toen dacht ik, was ik even voor de lood geslagen. Maar ja, ik probeerde me natuurlijk zo goed mogelijk te houden. Dan zeggen als ze het daarmee heeft gezien, heeft er niks gezegd. Maar vanaf dat moment dacht ik dus bij mezelf, ja, ik denk, ik kan wel goed liggen, dacht ik. Maar vanaf dat moment denk ik, ik moet niet goed dat het gebeurd is. Dat ja, een beetje al mee te maken heb gekregen. En, dan, ja, goed, en het volgende, ik zie, dat is natuurlijk breed uitgemeten. Want de mensen die dat niet kennen, je stond even Bart Gubbels, die de ook een naam noemde. Ja, wie de nummer binnenkwam met de camera. En daar stond ik neven hem. En door dacht ik, ja, ik dacht van, nou, dat is best een goed idee. Ook niet nog gedacht hebben dat er misschien een omroeper binnenkomt die dan gaat vragen hoe het doorgaat. Dat heb ik nog gedacht. Ik denk, ten vrede, ik vind het normaal, dat kan geen kwaad. Ja, dus ik stond met een bril te passen. Want ik vond het wel fijn. Mijn bril was kapot. En Bart had achteraf ook een appje gestuurd van... ik denk dat deze bril voor de nieuwe hoogheid is. En dus zorg dat hij nog voor 31 januari klaar is. Dus hij belde me de 30ste van... die bril is binnen, kom even passen. Nou, zo gezegd, zo gedaan. Ik kom daarheen. Stond in bril met hem te passen. Ik stond met de rak naar de ingang. Ja, en daar zitten achter zoals ze hebben. Komt de nummer binnen. En toen kreeg ik echt... ik word zo zenuwachtig. Ik denk, ik moet hier weg. Maar ja, ik denk... Dat kan ik ook niet maken. Weglopen, middenin. Want ik moest een bril nog afpassen, nog betalen. Loop maar op. Ja, maar... Ja, hij wordt geïnterviewd. En ik stond neer Bam. En ik wist van, een interviewer pak altijd 2/3 shot. Leeg. Dus ik denk, ik stond niet in beeld. Maar toen was ik dus onder het interview. Denk ik, als hij nou... iets zei, want Bart had al een paar keer zo onderling een beetje gesmoesd van, ja, die huur zit. Ik zeg, ja, ik denk dat tegen het huur is, wat zal zo is. Dus ik denk, als Bart het dadelijk zit, want het zal er wel doen, dan draait de camera en dan stond ik gelijk in beeld. Dus ik denk, ik moet een pas naar achter maken. Dan kan de cameraman me niet gelijk vinden. Dus dat deed ik. En toen ging de camera nog een interview met Bart doen. En in een interview zitten, ja, we denken dat het duurt, vroegen ze aan Bart. En zei Bart... ik denk Mark Thiel. Nou, camera uit en wie is Mark Thiel? Vroeg de verslaggever en ik ben elke keer zijn naam kwijt. Dus, maar ja, dit is tijd neervuldig. Dus hij draait zich zo naar mij, maar de camera was al uit, dus ik had al wat minder paniek. Ja, weer besteeg. Ik zeg, weer besteeg. Ja, waarom besteeg? Ik zeg, maar niet een bril hebben voor de normaal, dat ik er een beetje leuk op stond. Ja, oké, bedankt. En die loopt naar buiten toe. En toen had ik ook paniek. Ik denk, dan moet ik maken dat ik hier wegkom. Want daar bedenkt zich, toch nog eens even terug voor de zekerheid. Nog een shotje draaien. Maar hij is niet teruggekomen. En toen ben ik naar huis gefietst. Dus, maar goed.
Die allereerste vraag was, waren er dan zenuwen? Ja, tot op dat moment waren er eigenlijk heel veel zenuwen. En toen we het aan onze gezinnen mochten vertellen, dus dat was de vrijdagavond, toen was voor mij een goed deel van de zenuwen weg. En met een hoofdbal en zeker 's morgens bij het intern voorstellen, ja, dat was leuk. En alleen ja, dan knoes je de gelijk het helm vol. Echt hoor? Ja, het allereerste hapje. Oké. Ja, ik kan niet, zeg maar, zonder te knoeien eten. Daar stond ik toen ook een bekend. Maar ik had dus ook tegen mijn vrouw gezegd, neem maar een hemd mee, voor de zekerheid. Ja, en dan kreeg ze een servetje en dan kreeg ze... wat niet kreeg, een samazetje. Samazzetjes. Dat zie je van die heugjes, was die servet. Dan zeggen ja, ik zeg, ja, maar wie wist echt alle drie niet wat dat was. Ja. Maar dat kregen we dus. Maar ik denk, ja, bij de muze hoef ik dat nog niet op te hangen. En toen viel de muze, broek door midden. Oh. En dat was zwarte olijven met weet ik wat voor zwart kreeg. Ja, dat had ik gelijk op het inpakken. Dus, En dan? Gaat dan extra in bij jou? ja, toen moest ik lachen. Ik denk, ja, dat is het. Dat gaat goed. En het glaas had ik al kapot gegooid boven. Maar scherpen brengen geluk. Ja, ik ben een beetje een onhandige. Oké. Dus, Onhandig niet zo in nog gebeurd. Dat kwam ook op LinkedIn een paar dagen nog ook uitkomen voorbij. ja. Je hebt volgens mij een bepaalde training gehad op de podia. Weet je hoe er gebeurt? Kom zeg, vat ik het Ja, goed dat samen? klopt. Ik ben bij Rob geweest, Rob van Lieshout. Zeg ik dat goed, ja. Wat ik lastig vind, ik ben niet zo gewoon een naam onthouden. En dan doorwerk ik Die nog... twee weet je wel. Ja, die weet ik wel. Maar nu moet ik die aankijken. Oh, dat is Paul. Oh ja, dat is Dit is goed. links, dit is rechts. Maar dus daar ben ik niet zo goed in. Al mijn ganse leven niet geweest. Ik heb vroeger in de kroeg gewerkt en dan was ik bij 30 mensen aan de tafel het goede glas drinken neerzetten. Maar de namen, dat is een drama. En dan wist ik word er een beetje onzeker van. En dus ik denk, misschien is dat wel handig om door een training voor te doen. En dus ik zeg tegen hem, ik wil eigenlijk wel een keer buurtreden alweer. En dan wil ik een beetje bij geholpen weer. Van, hoe kan ik dat nou doen en hoe presenteer ik dat dan? En dan kreeg ik wat toffe presentatietips. Dus ik was nooit bang om in te spreken. Maar het is altijd handig als er dan net iets meer bagage is. Dus dat heeft ook wel wat gebaat met de naam onthouden. Nog steeds niet goed. Wie is met ook podiumervaring? Ik heb geen podiumervaring, nee. Bevel het wel zo? Ja, ik verbaas mezelf eigenlijk dat ik het zo tof vind. Want ik ben denk ik eerder op de derde rie als op de eerste rie. Maar dat komt eigenlijk op een hofbal. Dat ze zegt van, nou, doe dat ook maar aan de kant. En aan mijn kanalen, want het leeft ze echt naartoe. En dan kreeg ze een ervaring die ze nu ieder gehad had. Dan wil ze gewoon een popster, want er is zo'n 1200 man dik aan te juichen en te doen. En dan denk ze, ja, kom hier voor Oost, dat is dus niet gewend. Maar dat wermerbad, als ze dan kreeg, dat voelt zo goed en zo fijn en zo mooi. Dat ze ook die verantwoordelijkheid moest nemen. Dat is een representatieve functie. En wie moet het misschien wel 10 keer per dag ergens binnenkomen. En dan moest ook 10 keer per dag die de beste de kant op te zien. Het gaat ook vanzelf, want we vinden het ook tof om te doen. Dus het gaat vanzelf. Ja. Dat wermerbad, ervaart je dat ook zo? Ja, dat ze ergens komt en mensen kijken dich, willen met dich op de foto. En dan vind ik dat vooral mooi, ja, bij kinderen en al de mensen, rode kruisbal. Ja, dat geeft wel heel veel voldoening. Het is ook ja, dat is een beetje een ambassadeur, vind ik, dat zeg ik dan. Of, ja, de atmosfeer aan de vaste oven en ja, die mensen komen voor dich. En dan vind ik dat mooi dat ze bij mensen, dat ze denken, die hebben het minder als mij, fysiek. Ja, dat ze dan toch een lach op kunnen krijgen. Dat doe ik heel goed. Ja. Want je maakt natuurlijk eigenlijk alles mee. Volgens mij is morgen vrijdag schoelendag. Ja. Je ziet al een verzorgingstoes geweest, Maria Auxiliatrix, Rode Kruisbal wordt genoemd. Dat is een heel breed spectrum, waar je overal onderdeel van moet maken. Ja. Die mensen stonden, wie dan ook waar komt, ja, wie we net al zagen, op te wachten. Je moet gewoon iets heel, ja, dan maakt dat ook heel klein maakt als je dan binnenkomt. Ja. Ja. Bijna onnuchterend misschien. Ja. Er wordt bijvoorbeeld bij Maria Auxiliatrix, wil ik even met meneer op de foto gaan, want dat is er over een paar weken niet meer. Ja. Dat duidt wel wat. Want ja, we staan hier gewoon te vieren en af en toe een pilsje te drinken. Ja. En die mensen zien aan het einde van de rit. Ja. En dan kan ze toch een dienst verliezen. Door ze een glimlach te geven. Ja.
Ook iets heel waardevols, denk ik. Ja. Ja. Ja, gevoel energie. Ja. Maar dat voelt zich inderdaad op sommige momenten heel nederig dat ze dat muis doen. Ja, soms heel klein en soms ook heel groot. Dus dat is inderdaad een breed spectrum. Ja, en dan moeten we daar nog op de bühne, de grote podia, moeten we nog gewoon betreden. Sorry. Ja, want- Maar we alle drie, ja, we zien natuurlijk geen artiesten. Dus de loopt dadelijk ergens een bühne op. En dan hoop ze dat iedereen dat ook tof vindt. want wie breidt gewoon tof? Je zegt, voor het spreken heb je met Rob van Lieshout gezeten. Gaat je de zoek van Virgil truckieken? Of lot je het gewoon over Nee, komen? we doen op het gevoel. Lotte Duvers, hier komen we hebben al wat YouTube-filmpjes gekeken van het uitkomen van onze voorgangers. Maar ja, als ze het al eigenlijk aan hebben, het is juist wie anderen dood. Ja. Nee, het vooral voor ons is natuurlijk dat we veel van hoe het gevul doen. En ja, ik denk dat we dat ook gewoon zo ervaren. En we gooien er misschien onze slogan nog in. Nee, we hebben geen slogan. Je hebt wel een heel tekenend vingerhertje. Ja. Ja. Ja, dat klopt. En het volgende, dat is natuurlijk al wat duidelijk verteld. Ja. Maar er zit wel natuurlijk een hele warme boodschap achter. Ja. En niet alleen het is geen bedag vooral. Het is gewoon een boodschap zo wie wij ons ook kennen en hoe we met ons gezinnen individueel zien, maar ook samen. Kijk, het feest is een feest van verbroedering, altijd, ieder jaar. En wat we er proberen aan toe te voegen, is dat we misschien met z'n allen wat dukker aan moeten denken. Aan een simpel gebaartje en even iets meer aandacht voor elkaar. Ja, dat is het ganse jaar door heel waardevol. En dat doen we eigenlijk heel duidelijk met de Wasselon. Zeggen we allemaal, nou, dat is een geweldig feest. Ja, misschien moeten we er iets dukker ook aan denken op het moment dat het niet vastlovend is. Want die leefde, die je geeft, dat is gratis. Ja, en daar krijg je ontzettend veel voor terug. En ik zie hem ook overal voorbij komen. Ja, Vingerhertje. dat Ook wel, vinden we- dat is een emoticon van, dus op Ja, social media ja, ik heb ja. ook heel veel voorbij. Ja, dat is Had je natuurlijk dat super tof. Nee, we zitten in september bij elkaar. En dan zeggen ze, oké, wat voor hoeshouden willen we? Nou, ik had met AI al een redelijke vorm bedacht. Om die jongens even gehad. En ik zei van, nou, hoe gaan we dat doen? Nou, dat hert was voor zich al vrij snel duidelijk. En dan ook dat vingerhertje, dat kwam dan van mijn dochter. Die kwam dus uit Korea terug. En door die is dat schijnbaar allemaal. En die vertelde dat en ik vond dat zo leef. En dat doen we sinds die tijd ook in ons gezin. Dus ik, nou, dan doen we dat erbij. Om dat nog eens extra te benadrukken. Dan krijg je een mooie rode hertje ook op in het hert van de haan. Ja, en dan hoop ze dat ze dat goed over de bühne brengt. Ja, en dan zie je nog dat iedereen het oppakt. En of dat nog jong, oud, dat is echt dat is fantastisch om te beleven. Dat als al ergens een zaal of een verzorgingshuis binnenkomt, dat er al mensen dat vingertje omhoog steken. Ja, dan denk je, dat is waanzinnig. En dan, ja, dat is dan mazzel. Ja. Ik bedoel, en dingen passen dan een keer bij elkaar. Een liedje van Frans, wat er de videoclip van maakt. De liefde voor iedereen. Ja, dat hadden we natuurlijk niet beter kunnen bedenken. Heer niet en wie niet. Want ja, dat verzint ze niet. Nee. Dat weet je dan staan en dat past dan zo mooi bij elkaar. Dus toch moet Frans nog een keer hartelijk voor danken. En Rob Hotsemans voor de prachtige film die je heeft gemaakt. Stond een paar dagen voor het echte begin van de Vastelovend. Morgen, vrijdags, ga je natuurlijk al flink los. Hè? Vooral met de finale van de 4-4-4 op de parade. Het is een clichévraag, maar ik kon hem toch stellen. Hoe kijk je het meestal naar uit? De komende dag nog? Ja, Specifiek, alles is leuk. Of een groot of klein of is. Wat we huren van ons voorgangers is dat de optocht. Wat je allemaal zien, dat was er stonden de mensen op de nummer 1. Maar in mijn zat er ook tof. Ja. Ik heb enthousiasme voor de mensen. ontzettend zin in vanavond. Ik probeer echt het moment te pakken wanneer het kan. En niet te veel al nadenken, want het is alweer bijna voorbij. Als je er even heel simpel van nadenkt, ja, dan hebben we het meestal gehad. En dus laten we vooral blijven bij vandaag. Kijk ook niet naar het programma van morgen. Kijk elke keer als we in de auto stappen, dan zeggen we, nou, hoe gaan we weer? En dan leiden we ons op in de auto voor het volgende bezoek. Ja, en dus het maximale eruit proberen te horen wat erin zit.
En vanochtend heb ik ook weer heel veel zin in ik weet niet, hoe hebben we vanochtend? Stadsdeltreffen. Een stadsdeltreffen, ja, inderdaad. En daarna gaan we nog even Joeksovend. Joeksovend, misschien nog even de stad in, als het kan. Langzaam opbouwen. Ja. Moet toch trainen, hè? Ja. Dat is topsport, moeten we Dus doen. het is een marathon, geen sprint. Ja. De eerste dag keek ik van, wat gaan we vandaag eens allemaal doen? En de dag erna heb ik alleen naar de begintijd gekeken. Wie laat me de kloos stonden? Er zijn zoveel dingen, dat kan je niet bij al. Ja. Nee, snap ik. Gelukkig wordt er door heel veel mensen veel gedacht. Ja. Ja. Ja, dat is het Die woord fijne wie stem. begonnen. Die waardering kunnen we niet nog meer tot uiting brengen. Zoals we al in het begin van ons verhaal verteld hebben. Ja, zonder die mensen dan is er geen vastgelopen. Die me een hele mooie mee aan te sluiten. Ja, Hoergeit, ja. adjudant, hè. Ontzettend bedankt. Klein dingetje moet ik nog wel meegeven. Ja. Je hebt natuurlijk geluisterd. Je hebt gehoord wie fijn die gasten allemaal zo op die stoel. Ja. We hadden heel graag ook op die fijne stoel van Leeuwlux willen laten zitten. Maar ja, wie gezegd, we zien nu in het Jooksmuseum. We kosten ze niet overal mee naartoe nemen. Ja. Dus we moeten het met wat anders doen. Maar de volgende keer we zullen we gewoon afspreken dat je nog een keer naar die stoel van Leeuwlux komt. Dat is goed. Nemen we dan ook een cadeau mee, want dat was voor mij ook een broer. Klopt, ja. Je hebt- En je wat hebt- je hebt- aankleding Wie heb ik hebben wel. Ja, je hebt heel goed Ja, geluisterd. dat klopt. ja. Maar we hebben ook een cadeau bij ons. Alleen, ja. Ja, dit is een museum, er zijn er zoveel. Ja, precies. Dus laten we dat vooral bewaren voor de podcast, Doen we voor de dat. studio. Ja. Hier, dank voor je komst. Heel veel plezier nog. Geniet van alles wat ik toekom. En ik weet zeker dat we ons nog gaan zien. Zeker. Leuk. Dank je. Dankjewel. Luisteraars, dit was de Joekzicht de podcast, de laatste voor de vastelovend. Met als gast de dreespan van Jokus. Prins Mark ten eerste, als je dan de Paul René. Dank voor je komst. Dankjewel. Dankjewel. Geen gedaan.